Hallo beste kijkers van het Duinloop Vreugdevuur. Vandaag ga ik de winnaar bekendmaken. De winnaars. De like van het Duinloop Vreugdevuur, moet ik beter zeggen. Deel, share en winactie. Er hebben heel veel mensen aan meegedaan. Daarvan zaten ook dubbele mensen eigenlijk. Maar goed, ik heb natuurlijk van iedereen maar alleen één keer zijn naam opgezocht. En nu, op dit moment, ga ik dus de mensen verloten. Nou, zoals jullie kunnen zien hebben wij hier allemaal vrouwen die geselecteerd zijn. Jawel, jawel, jawel. Hier staat ook dubbele aanmeldingen bij. Nou ja, tellen uiteraard niet. U staat maar één keer tussen de namen. We gaan ze nu trekken. Zoals jullie zien zijn wij bij de site naamloten.nl. Hier gaan wij de namen invullen, zodat de namen geloot kunnen worden. En dat doen we wel nu, zoals jullie zien. En we gaan nu de loting starten. Wie zal het gaan winnen? Wie zal het gaan worden? Wie? Bianca van der Laan. Gefeliciteerd Bianca van der Laan met uw prijzenpakket. Er zal contact met u op worden genomen over wanneer u het prijzenpakket zou kunnen ontvangen. Nou, zo ook gaan wij de mannen verloten. Hier zijn ook wederom meerdere mensen gezien. Ook hier waren dubbele inzendingen in. Maar we kunnen er uiteindelijk maar eentje uitkiezen van de dubbele uitzending. En we gaan ze nu verloten, de mannen. Nou, zoals jullie kunnen zien zijn wij weer bij de pagina van naamloten.nl. En hier gaan wij nu dus de mannen aan toevoegen. Dat zijn niet de mannen, dat zijn de vrouwen. Dat is een klein vrouwtje. Oké, ik moet ze nog even kopiëren. Ja, zeker. Nou komen alle mannen aan bod. Ja, met Dennis Toet als hekkensluiter. Ik zal nog trouwens even laten zien dat er heel veel namen zijn voor de zekerheid. En we gaan nu start het loten drukken. Wie zal het winnen? Het is Jordi Hofstede. Gefeliciteerd Jordi Hofstede met jouw Duinloop Vreugdevuurpakket. U wordt contact met ook met jou opgenomen over hoe, waar en wanneer je het pakket zou kunnen ophalen. Bedankt dat jullie allemaal hebben gekeken naar dit filmpje van Duinloop Vreugdevuur en tot snel.